Dankie Vader dat u hier bent hier door die Heilige Geest. Jezus, u bent hier als een levend woord. Dankie Heilige Geest dat u hier bent vandaag om het lichaam van Christus te bedienen. U kent elkeen van ons, u kent onze behoeften, wat wij nodig hebben, onze begeerten, onze tekortkomingen. U weet wat u wilt doen en hoe dat u dit gaat doen. En Heer, wij willen vandaag gewoon tegen u zeggen, doe dit. Doe wat u wil, Heer. Wij zijn hier tot uw beschikking. In Jezus naam. Amen. Oké, dit is Pinksterdag. Dan is het normaal dat ik iets zeg over de Heilige Geest. Hè? Het thema van mijn boodschap vandaag is de Heilige Geest, de meest belangrijke persoon op aarde. De meest belangrijke persoon op aarde. Hij is ook de meest machtige persoon op aarde. Tegenwoordig wordt er naar een zekere president verwezen van een zekere groot land als de machtigste man ter wereld. Nee. Ik denk hij komt tweede. Ik weet het ook niet of het tweede de goede plaats is, maar er is iemand die belangrijker is. En dat is de Heilige Geest. Dat is de Heilige Geest. Iedere dag verandert hij het leven of de levens van miljoenen mensen. Iedere dag worden mensen een toekomst veranderd. Iedere dag worden mensen gered. Die anders is naar de hel zullen gaan. Een eeuwig bestemming is anders. Iedere dag doet hij wonderen. Iedere dag spreekt hij ook. Wanneer wij de Bijbel lezen, wanneer wij getuigen, werkt de Heilige Geest mee. Hij is de meest belangrijke persoon. Reeds bij de schepping, dat is in Genesis 1 op eerste bladzijde van die Bijbel, lezen wij van de Heilige Geest. Dat hij zweefde op de wateren. Want die Bijbel zegt dat Jezus is het woord, het levend woord. God die Vader sprak. Hij sprak woorden. Jezus is het woord en die Heilige Geest verleende kracht aan Gods woorden en die schepping ontstond. Dat is hoe dat gebeurde. Door de kracht van de Heilige Geest is alles ontstaan wat wij zien en ook wat wij niet zien. Hij werkte ook door de Oud-testamentische profeten om het woord neer te schrijven. We lezen op verschillende plaatsen in het Oude Testament ook over de Heilige Geest. Het is geen Nieuwe Testamentische uitvinding. Hè? Hij was er vanaf het begin. Zoals God die Vader, zoals God de Heilige Geest vanaf het begin daar was. Hij werkte wonderen. Hij leidde de Israëlieten uit Egypte. Wij lezen bijvoorbeeld dat het gebeurde met een wolk overdag en een vuur overnacht, vuurkolom. Dat is een symbool van de Heilige Geest. En 2 Petrus 1 vers 20 tot 21 in het boek. Daar zegt hij, u moet goed onthouden dat niets van wat de profeten en de boeken hebben gezegd zonder de hulp van de Heilige Geest kan worden uitgelegd. Hij spreekt van die Oude Testament. Onthou, die apostelen hadden alleen die Oude Testament. Ze hadden geen Bijbel zoals wij die kennen. Ze hadden alleen die Oude Testament. Om het evangelie uit te leggen. En dan die overgeleverde woorden van Jezus. Want zij hebben de woorden niet zelf bedacht, maar de Heilige Geest heeft hen ertoe gedreven namens God te spreken. Zo ook in die Oude Testament hebben mensen woorden neergeschreven, boeken geschreven, onder leiding van de Heilige Geest. En het is goed om ook in die Oude Testament te gaan lezen. Sommige mensen zeggen, ja, maar die Oude Testament moet je niet meer gaan lezen, alleen het Nieuwe Testament. Hoe arm zullen wij zijn zonder Psalm 23, hè?
Die Here is my herder, my ontbreek niets. Hoe arm sal hy zijn, sonder Psalm 91. Oor die beskerming van God. Hoe arm sal hy zijn over boeken van die koningen en kronieke, die verhalen vertellen van mensen die leefde, die fouten die sy begin, hoe dat God hen uit redde. In Rigting 3 vers 9 tot 10 sê hy, maar toen Israel tot die Here om hulp riep, gaf die Here iemand om hen te verlos, en dit was Caleb's neef Otniel. Kan jy nog herinner wie was Caleb? Hy was een van de 12 verspieders, samen met Joshua ging hy het beloofde land verkennen, en alleen hy en Joshua hadden een positief verslag uitgebracht. En skynbaar zat het in die familie. Maar sy neef, Otniel, was de zoon van Caleb's jongere broer Kenas, de geest van de Here, dat is de Heilige Geest, kwam over Otniel en hy stelde in Israel orde op sake. En vervolgens bracht hy sy leger in het veld tegen een koning met dat moeilijk naam, en de Here hielp Israel deze volledig te verslaan. Wat was gebeurd? Otniel was maar ergens bezig, miskien om te ploegen, miskien met sy skape, en dan kom Gods geest over hem. En hy kry die begeerte, ek wil iets gaan doen vir my volk, die zwaar lyd onder die vijanden. En dan werk God met hem meer. En Rigting 13 vers 24 tot 25 lees we over Samson. Soms moet ek twyfel, hoe noemen we dat in Nederlands? Soms hoor ek mense zeggen Samson. Ja, Samson. De jongen groeide op en de Here was goed voor hem. En de geest van de Here begon hem te leiden. In het gebied van Magandan tussen Zorah en Estaol. Samson was een enorm sterk mens. En zijn kracht zat niet in zijn haren, zoals wij soms denken. Nee, het was de Heilige Geest. En toen hij zich tot val kwam en hij ging zich terug toewijden naar de Heer, zijn boel daarvan was, hij aardig ging weer groeien, begon Gods Geest weer door hem heen te werken. In Samuel 16 van vers 13 lezen we over David toen hij als koning gezalfd werd. Nam Samuel de toren met olie en salfde hem, dat is David daar bij zijn broers. En vanaf die dag was David vol van de geest van God. Hij was vol van de geest van God. Een korte tijd daarna was er een oorlog tussen Israël en de Filistijnen. En u kent het verhaal, David werd gestuurd door zijn vader om eten te brengen aan zijn broers, die soldaten waren. En daar, die dag hoorde David hoe dat Goliath, dat enorm groot soldaat van die Filistijn, hoe dat hij de Israëlieten uitdaagde. En Gods geest werd aan David. En hy dacht by zichzelf, wie is die manneke? Ek ga die heel daar op een kopje kleiner maken. En hij had het gepland, Hij ging eerst inligting vragen, zei wat zal gebeuren met die man die Goliath een kopje kleiner maakt. En zij zei wel, hij gaat met die dochter van die koning mogen trouwen. David zei, dat ben ik. Hij was een jong, zo waarschijnlijk 16, 17 jaar oud toen. En die kent dat verhaal, hoe dat hij Goliath doodde met zijn slinger en dan nam Goliath zijn eigen zwaard en hij kapte zijn hoofd eraf. En hij trouwde met die dochter van die koning. En heel zijn toekomst zag er anders uit. Het was niet altijd gemakkelijk, maar Gods geest werd er door hem. Weet je wat is prachtig? Toen
David wist dit. Dit zat niet in hem, was Gods geest. En toen hij later in sonde viel met Bathsheba, pleegde de overspel, en hij viel in sonde, werd geconfronteerd met zijn zonde, schreef hij Psalm 51. Je mag dit gerust gaan lezen. Maar in vers 13 daar bad David, hij zegt, neem uw heilige geest niet van mij weg. David wist. Het is niet omdat ik zo speciaal ben. Het is niet omdat ik zo sterk ben. Nee, het is Gods geest die het verschil maakt. En hij kwam tot een diepe rouw en God vergaf hem. Natuurlijk moest hij ook die vervolging dragen van zijn zonde. Maar God herstelde hem ook. En hij nam zijn geest niet van hem weg. Over Jezus lezen wij in de Bijbel dat de Heilige Geest werd de geboorte. De Heilige Geest kwam over Maria. Zo kon ze zwanger worden. Ook toen Jezus gedoopt werd. In de Jordaan. Door Johannes de Doper. Kwam de Heilige Geest op Jezus. In de zichtbare vorm van een duif. En hij bekrachtigde Jezus voor zijn bediening. Voor die dag lezen we niet van één wonder die Jezus deed. Hij was een mens zoals wij. Hij was waarlijk God, maar hij was ook waarlijk mens. En zonder de Heilige Geest kon hij geen wonderen doen. Maar die dag kwam de Heilige Geest over hem, ging in de woestijn in. Dit wat daar gebeurde, neem ik aan. En dan net daarna zien we dat die wonderen begonnen Jezus te volgen. Overal waar hij ging. Werd een zieken genezen, demonen uitgedreven, onder het wonderen van voorziening plaats, noem maar op. Nadat de Heilige Geest over hem kwam. Door de kracht van de Heilige Geest kon hij deze dingen doen. De Heilige Geest werkte ook die opstanding uit die dood. In Efesiërs zegt hij dat diezelfde kracht die in Jezus werkte, toen hij opstond uit die dood, is ook aan ons werkzaam. Nou, die kracht heeft een naam. De Heilige Geest. Het is niet iets, het is een persoon. De Bijbel spreekt van hem. En hij, niet van dit. Hij is een persoon. Jezus gaf ook die opdracht aan zijn discipelen. Zei, wanneer ik er niet meer ben, moeten jullie gaan en jullie diezelfde gaan doen als wat ik deed. Genees die zieken, drijf die demonen eruit, verkondig het evangelie, leer die mensen en hoe moesten zij dat doen? Op dezelfde manier wat Jezus deed, door kracht van de Heilige Geest. En daarom zei hij ook tegen hem, wacht eens hier, totdat de Heilige Geest over jullie komt. Zoals hij op mij kwam, moet hij ook over jullie komen, dat is Pinksterdag. En zo gebeurde dat ook. Zij deden niet één wonder in die tijd, toen na Jezus zijn opstanden tot en met Pinksterdag. Niet één wonder. Maar op Pinksterdag kwam de Heilige Geest over hem en alles veranderde. Plots ging Peter spreken, waar hij enkele dagen voordien Jezus nog verloochend had. En 3000 kwamen tot bekeer. En die wonderen volgden elkaar op. Kreupelen werden genezen. En dat was zelfs zo dat Petrus wandelde die straat af. En wanneer zij schade op mensen vielen, werden ze genezen. Merkwaardig. Hoe? Door de kracht van de Heilige Geest. Jezus gaf de Heilige Geest aan zijn discipelen voor Pinksterdag.
Want daar is 'n verskil tussen wedergeboorte en die doop in die Heilige Gees. Wedergeboorte is wanneer die Heilige Gees kom en hy maak my gees lewend. Iemand heeft dit en so gesê, wedergeboorte is om God te ken. Mense kan God nie ken as 'n gees nie lewend gemaak is. En dit is wat die wedergeboorte is. Dit is 'n geestelike geboorte waardoor wij kinderen van God worden, deel van zijn gesin, en die Heilige Gees kan woont in ons. Dat is die wedergeboorte. En daarvan lezen we in Johannes 20 vers 19 tot 22. S'avonds zaten de leerlingen bij elkaar, dus na de opstanding van Jezus. Hij kon dit niet doen voor de opstanding. Hij moest na de opstanding zijn, kon hij de Heilige Geest geven. Zij hadden de deur op slot gedaan, omdat zij bang waren voor de Joden. En eens was Jezus bij hen. Ik wens jullie vrede, zei hij, en hij liet in zijn handen en zijn zijde zien. De leerlingen waren blij dat ze de Heere zagen. Ik wens jullie vrede, zei Jezus weer. Zoals de Vader mij heeft uitgezonden, zo zend ik jullie uit. En toen blies hij zijn adem over hen heen en zei, ontvang de Heilige Geest. Op dat moment werden zij wederom geboren. Werd de Geest nieuw gemaakt. Maar, dan voegde hij daaraan toe, ga nog niet, wacht hier in Jeruzalem, totdat jullie gedoopt zijn in de Heilige Geest. Nou, dat woord doop betekent onderdompelen in de Heilige Geest. Hij woonde in hen, maar die moest er helemaal overheen komen. En wanneer dat zou gebeuren, dan zou hij kracht ontvangen om getuigen te zijn, zoals Jezus dit was. Hij kon dezelfde dingen doen, dezelfde wonderen verrichten. Ze konden preken en mensen zouden tot bekering komen. In Handelingen 1 vers 8 lezen we over de doop in de Heilige Geest. Waarom? Maar als de Heilige Geest op jullie neerkomt, zullen jullie kracht ontvangen om de waarheid over mij te vertellen. Jezus is hier aan het woord. Aan de mensen in Jeruzalem, ook in Judea en Samaria, en zelfs tot in de verste uithoeken van de wereld. Waarom gaan mensen de wereld in om het evangelie te brengen? Waarom doen ze dat? De Heilige Geest stuurt het. De Heilige Geest bekrachtigt. De Heilige Geest zorgt voor de resultaten. Zo de Heilige Geest werkt de wedergeboorte in de gelovigen, maakt ook het woord levend. Ik denk dus aan die dagstukje van vandaag van Andrew Womack, waar hij schreef, wij moeten mensen niet gaan overtuigen. Wij moeten getuigen. Gewoon vertellen wat de Heer voor ons gedaan heeft en de Heilige Geest maakt het levend. Hij maakt dat woord levend zodat mensen daar ontvankelijk voor zijn. De Heilige Geest, wanneer wij Jezus aanvaardt als ons verlosser en zaligmaker, wanneer wij met andere woorden tot bekering komen, wanneer wij God leren kennen, dan begint hij ook Gods karakter in ons te werken. En dat is de vrucht van de Geest. Liefde, zachtmoedigheid, langmoedigheid en zo verder. En vrede. Maar ook zijn bovennatuurlijke eigenschappen in de gelovigen. Hij geeft gaven. Sommige gaven van genezen, sommige gaven van profetie, van kennis, noem maar op. Van kracht om wonderen te kunnen doen. En hij leert ons. Hij leidt ons. Hij troost ons. De Heilige Geest doet het. En ik kan u verzekeren, niets en niemand kan ons vertroosten zoals de Heilige Geest.
Ek geloof eraan dat wij moet nou zijn voor elkaar. Er zijn sekere momenten die heel belangrijk zijn, bijvoorbeeld wanneer iemand in ziekenhuis ligt of so, dan moeten wij daar zijn voor die mensen. Als mensen zijn in nood, moeten wij daar zijn voor hen. Dat is wie dat wij zijn, als kinderen van die Heer. Maar niets en niemand kan je vertroosten, zoals de Heilige Geest. Wij kennen dat. We hebben een kind afgegeven en ik kan je verzekeren, we hebben zo'n ervaring gehad van Gods liefde voor ons. Dat op geen moment hebben wij gevraagd waarom. Of gezegd, ja, die moeten wij van God niets meer weten. Boven natuurlijk, onbeschrijfelijke vertroosten van de Heilige Geest. De Heilige Geest geeft ons ook een gebedstaal. Dat bidden tongen. Waar wij vanuit ons geest tot God bidden, door de Heilige Geest. Hij doet het. Hij geeft de woorden. Die duivel begrijpt er niets van. Hij kent alle talen, maar niet de taal van de Heilige Geest. Dus tussen ons en God. Dat is een geheime taal. En in Korintiërs zegt hij, wanneer wij bidden in die taal, wordt ons geest ook versterkt. Dat is zoals een dynamo. Dat begint te draaien. Kracht wordt ontwikkeld. Wanneer ik mij zo een beetje down voel. Jullie voelen jullie nooit down, hè? Dat is altijd boven, nooit beneden. Wel, soms voel ik mij down. En weet je wat doe ik? Dan begin ik maak tijd daarvoor, begin ik in tongen te bidden. Want ik weet, wanneer ik dat doe, van die dynamo begint te werken. Mijn geest wordt versterkt. Dingen beginnen te gebeuren. Ik begin, zoals we in het Zuid-Afrikaans zeggen, ik begin woema te krijgen. Weet je wat is woema? Dat is wanneer iemand daar op zijn motor zit en dat is een 1600 en hij zegt, dat is woema, je wil ervoor gaan. Of een racepaard, hè. Wanneer die daar aan die hokjes wachten om aan die reis deel te nemen, zien zij willen daarvoor gaan. Dat is woema. Dat is wat gebeurt wanneer mijn tongen gaan bidden. En soms een paar minuten, soms een half uur, soms een uur. Maar op een bepaald moment ervaar ik, hier zit terug kracht. Ik voel mij anders. Ik zie het weer zitten. Hij bedient ook de gemeente zoals hij wil. Hij heeft ons tot bij de Heer gebracht, bij Jezus. Hij geeft die wedergeboorte. Hij leidt ons naar een gemeente. Hij weet wat wij nodig hebben. Hij weet wie hij kan gebruiken. Hij weet wie welke gaven heeft. Hij weet waar iedereen van ons geestelijk is op dat moment. En hij weet wie hij kan gebruiken. Hij bedient het lichaam. Hij geeft wat nodig is voor het lichaam. En 1 Korintiërs 12 vers 4 tot 8 spreek je daarvan. Zegt, God geeft in zijn liefdevolle goedheid verschillende soorten gaven aan ons. Het zijn geen natuurlijke gaven. Het zijn geen natuurlijke gaven. Natuurlijke gaven, weet sommige mensen hebben echt die vermogen om andere mensen boos te maken. Nee. Dat is een natuurlijke gave. Of iemand is technisch heel goed, die kan van alles doen. Een jack of all trades. Dat is een natuurlijke gave. Maar er zijn ook geestelijke gaven. Die we niet op een natuurlijke manier kunnen ontvangen. Maar ze komen allemaal van dezelfde geest. Niet natuurlijk, komt van God. En er zijn verschillende soorten taken, maar ze komen van dezelfde Heer.
En er zijn verschillende manieren waarop de geest kan werken, maar ze komen van dezelfde God die al deze dingen in de mensen doet. Maar iedereen krijgt deze dingen van de Heilige Geest om er de andere mensen mee te dienen. Niet voor onszelf, gaven zijn er om anderen te dienen. En dat is waarom het zo belangrijk is om ook deel te zijn van de gemeente. Skep gelegenheid om die gaven te gebruiken om elkaar te dienen. Vers 8, aan de een geeft hij de gave om met wijze te spreken, en iemand anders geeft dezelfde geest de gave om dingen te weten. Al deze gaven komen van één en dezelfde geest. Hij geeft van iedereen wat hij wil en op de manier die hij wil. Want hij weet wat wij nodig hebben en wie hij kan gebruiken. De Heilige Geest stuurde Paulus en Barnabas op zendingsreis en geeft wijsheid aan de vergadering van de kerkleiders te Jeruzalem. Als je dat gedeelte gaan lezen in het boek Handelingen, waren op in de gemeente van Antiochië op een bepaald moment waren die leiders aan vasten en bidden. En dan zeg je daar in de Heilige Geest zei tegen hen, zonder nu Paulus en Barnabas af, ik wil hen uitsturen om voor mij te gaan werken. Zij gehoorzaamden. Zij deden dat. Zij baden voor Paulus en Barnabas. Zij voilà. Die zijn weg. En dat was de eerste zendingsreis. Dat was een groot succes geweest. En op een bepaald moment kwamen er stokkende wielen. Ken je dat uitspraak? En dat gemeente kwamen Joden. En die zeiden tegen hen, ja, maar als jullie echt goede christenen willen zijn, moeten jullie laten besnijden. En jullie mogen geen bloedworst meer eten. En zo verder. En ze hadden zo een aantal regels. En die waren jonge christenen vanuit een heidensvolk. Zij wisten niets van die Joodse dingen. Regels en op een bepaald moment stuurde zij onder andere Paulus en Barnabas was ook meer naar de apostelen in Jeruzalem. En daar vond een vergadering plaats om die problemen te bespreken. En iedereen deed zich gezegd daar en op een bepaald moment was er consensus, was er eenheid. En zij namen een besluit en zij zeggen, de Heilige Geest in ons hebben besloten om geen verdere last op jullie te leggen. Geen besnijdenis, geen van al van die dingen, maar het liefst niet bloed te eten. Omdat de Bijbel zegt, bloed van het leven zit in bloed. Hè? Maar dat was een culturele zaak. Dus nu schuldig gaan voelen als je graag bloedworst eet, dat zal je niet uit de hemel houden. Dat was een culturele zaak voor die tijd geweest. Johannes die doper, heel aan die begin van was hij mensen aan het dopen en Jezus passeerde daar en Johannes zei, daar is het lam van God, hij doopt jullie in de Heilige Geest. Ik doop in water, maar hij gaat jullie dopen in de Heilige Geest. Zo wie doopt ons in de Heilige Geest? Jezus. Dus hoe gaan wij dat ontvangen? Gewoon van hem vragen. Zeg, Jezus, ik zou het graag willen. Als u dat nog niet hebt, ik zou het graag willen. Vraag het in. En wij kunnen dat ontvangen door persoonlijk gebed, zelf te bidden. Wij kunnen ontvangen door hand opleggen. Dat iemand met de hand op je legt. Of door naar prediken te luisteren. Er zijn veel mensen die dit ontvangen hebben, gewoon door naar prediken te luisteren. In Zuid-Afrika was er ze was moslim, ze is niet christen, een moslimvrouw die ze had zo'n haar eigen winkel, dat was een Indische vrouw en op een bepaald moment
spoelde my skoonvader om aan haar 'n Bybel te gee. Jy weet, dat is gevaarlik, om dat aan 'n moslim te gee. Maar hy kocht een Engels Bybel en hy deed het, hy gaf die Bybel aan haar. Sy moes daar helemaal niets van weten, maar sy kon dit ook niet wegdoen. Dus op een bepaald moment had sy huweliksprobleme en hy desperaat begon sy die Bybel te lezen en sy kwam tot bekering. Sy nodigde Jezus uit in haar leven, hy maakt haar leven nieuw en op een dag was sy aan het luister naar een preek op TV. Suid-Afrika heb je Christelijk TV ook. En die persoon die aan prediking was, die deed een uitnodiging. Die zei, as jy echt een aanraking van God wil, leg gewoon die hand op die TV. Sy deed dat, in geloof. En hy bad in gebed, op TV, en sy werd gedoopt in Heilige Geest. Sprak in tong. Om te bidden in tong. So kan dit ook. Ek weet van een dierenarts, die zat in zijn pick-up, ergens naartoe op weg en hy had genoeg van al die twyfels en al die vragen in sy hoofd en een paar mense sê, wel, Heer, as hy van hier dood maar gewoon. Toe die Heer in meneer Geest, daar in sy pick-up. En er was geen accident. God weet wat hy doet, hè. In de Openbaringen sluit die Bybel af. We hebben gezien in Genesis op de eerste bladzijde wat de Heilige Geest is. En nu komen we in Openbaring 22 vers 7 op de laatste bladzijde van ons Bijbel. En daar lezen we de Geest, de Heilige Geest en de bruid. Wie is de bruid? Wij zeggen, kom. En dat is een woord, die uitnodiging naar mensen toe. Kom en laat iedereen die het woord zeggen, kom. En iedereen die dorst heeft, mag komen. Iedereen die wil, mag komen drinken van het water dat levend maakt. Je hoeft er niets voor te betalen. Uitnodiging is aan iedereen. En een paar versen verder, dan zeg hij, de Geest zegt, kom. Kom hier, Jezus. Kom. Mijn broer en mijn zus, de Heilige Geest is de meest belangrijke persoon op aarde. Hij weet wat elkeen van ons nodig heeft. En ik wil gewoon enkele minuten gelegenheid geven. Ik wil die ogen dicht doen. Elkeen van ons. God weet wat u nodig heeft. De Heilige Geest weet wat u nodig heeft. En kom, laat ons hem gewoon gelegenheid geven. Om ons te bedienen. Misschien geeft de Geest aan u een gedachte op dit moment. Of u voelt iets, ervaar iets. Of herinner u aan een tekst. Maar u weet wat elkeen van ons nodig heeft. Dank u, Heer. Amen. Ons bidden, Heer, wij danken u. Wat u vandaag voor ons deed. Wij voelen ons zo veilig in u. U weet alles wat wij nodig hebben. Dank u, Heer, dat het werk u begonnen bent in ons. Dat u dit ook zal voortzetten en zal voleindigen. Wij vertrouwen onszelf toe aan u. Wij zijn veilig in uw handen. U bent onze Vader. In Jezus' naam. Amen. De Heer zegent u.